Meneer, de verkiezingen in de Verenigde Staten naderen het hoogtepunt. Ja. Wat vindt u daarvan? Ja, ik hoop dat Trump niet wint. Nee? Nee, en Kamala Harris lijkt me een goede kandidaat. Ik vraag me eigenlijk af dat er zoveel Amerikanen toch achter Trump staan. Dat vind je raar? Verbaast me, ja. Ja. Ik zou zeggen van jongens, ze zijn toch wel iets wijzer, maar waarschijnlijk niet. Ja, behoorlijk eng, eerlijk gezegd, en spannend. Eng? Ja, ook eng, ja, omdat er zoveel van afhangt. Ik heb toevallig 2 dagen geleden een stukje van Zembla gezien. Ja. En daar lieten ze dus stukjes zien van wat Trump allemaal gezegd had. Ja. En dat was heel verontrustend, mag ik wel zeggen. Ja. Die dingen in Springfield en zo. Ja, allerlei dingen die hij gezegd heeft in de loop van de tijd. En dat ziet er, als hij het wint, voor Europa niet zo best uit. Nee. Als hij zegt dat als mensen hun deel van de NAVO niet hebben betaald, dat ze dan hun gang kunnen gaan, bijvoorbeeld Rusland. Oh, ja. Dan, dat is volgens mij, is er dan een gek aan het woord. En niet iemand die heel verantwoordelijk is. Nou, ik vind wel goed dat er een dame eigenlijk aan de leiding kan komen. Ja, dat vind ik wel. En wat gaat er dan veranderen, denkt u? Dat weet ik nog niet, maar over het algemeen hebben ze wel meestal een positievere instelling. Oh ja. In plaats van deze twee. Deze twee? Welke twee? Ja, Trump en Biden. Biden, ja. Ja. Dus. Nou, misschien wordt Kamala het wel, hè? Ik hoop het voor haar. Ja. Dus ze was wel goed in discussie met Trump en zo. Dus ik hoop er het beste van. Je vond wel dat ze er goed beter uitkwam dan Trump? Ja, dat wel. Oh, ja. En zeker met mijn manieren. Wat bedoelt u? Nou, ze keek de persoon aan, hè? En hij niet. Ja, het is typisch Amerikaans natuurlijk. Met een hoop gedoe. En weer zo'n moordaanslag op Trump natuurlijk. Ja. Die Trump natuurlijk goed zal gebruiken om de Democraten aan te pakken. Maar ik hoop dat de Democraten zullen winnen. En dat Trump maar blijft golven, zoals hij nu doet. Ja. Ik denk dat het beste is voor Amerika en eigenlijk de rest van de wereld. Ja, met Donald Trump is natuurlijk wel een boel gedoe. 2 moordpogingen. Tot nu toe met Kamala Harris. Je ziet het nieuws wel heel veel van één kant, vind ik. Het is heel veel pro-Kamala en heel erg tegen Donald Trump. Ik vind wel dat het heel eenzijdig belicht wordt. Oh ja. En heb jij een bepaalde voorkeur? Ik denk dat het stoppen met oorlog en even focussen op de problemen in het eigen land op zich heel goed zijn. En dat is meer Donald Trump dan Kamala Harris. Het is al 4 jaar oorlog in Oekraïne, in Israël. Ja, dat is wel zonde. Ik ben tegen oorlog, dus dan eerder Donald Trump. Nou, ik vind het goed dat ze dat eens in zoveel jaar, ik weet niet hoeveel jaar, maar dat ze dat weer veranderen, zeg maar. Want de wereld is ook toe aan iets nieuws. Ja, ik zelf ben niet echt voor Trump. Nee, ik ben niet echt fan van hem. Wat is er dan met die man? Ik vind hem gewoon arrogant en ik vind hem heel narcistisch. Ja, hij vindt zichzelf helemaal het einde en loopt andere mensen gewoon een beetje zwart te maken. En daar hou ik niet zoveel van. Nee, maar ik moet zeggen dat ik ook niet echt voor ben voor de andere persoon. Dus ik vind het heel lastig. Dus ik moet me er ook meer op specialiseren. Meer in verdiepen. Maar is er wel eens een president geweest die je wel zag zitten daar? Nou, ik denk dat er nooit iemand misschien is Obama die helemaal 100% geweldig is. Nee, ik denk dat iedereen wel, ja, er zitten altijd wel wat haken en ogen aan, zou ik zeggen. Dus ja. Er is nooit iemand die perfect is. Nee, want er zijn altijd mensen die hebben weer een andere mening. En dat is ook, dat is gewoon hoe het werkt. Nooit, en iedereen heeft ook zijn goede dingen. Nou, het is nog nooit zo emotioneel geweest voor iedereen dat het, wat ik me ooit kan herinneren. Ik heb er 32 jaar gewoond, zo. Oh ja. Ja. Je bent net terug, hè? Ik ben net terug, inderdaad. Maar vertel, hoe was het daar? Want dan heb je daar nog wel een staartje meegepikt, denk ik. Ja, ik heb zeker veel wel van meegepikt. We moeten uiteraard, we hebben net onze ballots, received. Zo, we gaan zometeen stemmen. Zo. Want je bent wel Amerikaanse staatsburger. Ik ben Amerikaan en Nederlander, ja. En waar ga je op stemmen dan? Wij stemmen tegen meneer Trump. Oh, toch wel. Ja, misschien. Niet voor Kamala Harris, maar tegen Trump. Wel voor Kamala Harris, maybe a little reluctancy. We vinden ze allebei niet geweldig sterk. Oh, ja. Maar we vinden dat er zijn geen andere mogelijkheden. Ze gaf hem ook een hand, hè? Jawel, ze kregen hem ook terug. Dat scheelt. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft.